Hey. Ça va? Ja, leuk. Ja, klaar voor de training? Ja. En voor de rest, zal wakker? Ja, nee, mijn schoenen zijn kapot. Oei, ja, koop er een nieuwe. Ja, weet je wel hoeveel dat kost? Ik heb geen geld. Ja, pikt Sanders, hè, er ligt het op de schoon genoeg. Grappig. Ja, pikt Sanders, hè. Shit, ik moet die gewoon stelen. Waar wacht je naartoe? Naar de wc. Gaan we nu eindelijk een match spelen of hoe zit dat? Ja, dat is goed. Shit, waar zijn die schoenen? Wat is het? Ik ben mijn schoenen kwijt. Ja, sorry, eigenlijk heb ik die gestolen. Allee, sorry, maar die zijn die kwijt en ja. Hoe bedoelt je? Ja, ik was die gaan verstoppen en dan ineens waren die weg. Maar allee, ik wil die wel helpen zoeken. Oké dan.